Welkom bij een nieuwe aflevering van Geloof, Hoop en Liefde voor de maand juli in 2026. En voor deze maand ben ik gevraagd om een woordje tot u te spreken. En dat wil ik vandaag doen vanuit deze kerk, deze Strandkerk, die ook behoort bij onze parochies in Zeeuws-Vlaanderen. Want de maand juli is ook een maand die toch wel wat bekend staat, dat veel mensen op vakantie gaan, veel mensen vrij nemen. Hoe kunnen wij het geloof nou ook meenemen in onze vakantie? Ik wil u wat vertellen eigenlijk over hoe wij God kunnen ontmoeten in dat mooie wat God ons geeft. En ik wil u dan eerst het verhaal vertellen, en u zult het vast allemaal kennen, over hoe God alles heeft geschapen. Ik wil u voorlezen uit het allereerste gedeelte van het Oude Testament, uit het boek Genesis. In het begin schiep God de hemel en de aarde. De aarde was woest en leeg. Duisternis lag over de diepte en de geest van God zweefde over de wateren. Toen zei God: er moet licht zijn. En er was licht. En God zag dat het licht goed was. God scheidde het licht van de duisternis. Het licht noemde God dag en de duisternis noemde hij nacht. Het werd avond en het werd ochtend. Dit was de eerste dag. En God zei: er moet een uitspansel zijn tussen de wateren, een afscheiding tussen het ene water en het andere. En God maakte het uitspansel. Hij scheidde het water onder het uitspansel van het water erboven. Zo gebeurde het. Het uitspansel noemde God hemel. Het werd avond en het werd ochtend. Dat was de tweede dag. En God zei: het water onder de hemel moet naar één plaats samenvloeien, zodat het droge zichtbaar wordt. Zo gebeurde het. Het droge noemde God land, en het samengevloeide water noemde hij zee. En God zag dat het goed was. En God zei: het land moet zich tooien met jong groen gras, zaadvormend gewas en vruchtbomen, die ieder naar zijn soort hun vruchten draagt met zaad erin. Zo gebeurde het. En het land schoot jong groen op, zaadvormende gewassen in allerlei soorten, en bomen die naar zijn soort hun vruchten droegen, met zaad erin. En God zag dat het goed was. Het werd avond en het werd ochtend. Dit was de derde dag. En God zei: er moeten lichten zijn aan het hemelgewelf, die de dag van de nacht zullen scheiden. Zij moeten als tekens dienen voor zowel de feesten als voor de dagen en de jaren. En als lampen aan het hemelgewelf, om de aarde te verlichten. Zo gebeurde het. God maakte de twee grote lampen. De grootste om over de dag te heersen, de kleine om te heersen over de nacht. En zo maakte hij ook alle sterren. God gaf ze een plaats aan het hemelgewelf, om de aarde te verlichten, om te heersen over dag en nacht, en om het licht van de duisternis te scheiden. En God zag dat het goed was. Het werd avond, het werd ochtend. Dit was de vierde dag. En God zei: het water moet wemelen van dieren, en boven het land moeten de vogels vliegen langs het hemelgewelf. Toen schiep God de grote zeemonsters en alle krioelende dieren, waar het water van wemelt, soort na soort. En al de gevleugelde dieren, soort na soort. En God zag dat het goed was. God zegende ze en hij sprak: wees vruchtbaar en word talrijk. Het werd avond, het werd ochtend. Dat was de vijfde dag. En God zei: het land moet levende wezens voortbrengen, allerlei soort. Tamme dieren, kruipende dieren, wilde beesten van alle soort. Zo gebeurde het. En God zei: nu gaan wij de mens maken, als beeld van ons, op ons gelijkend. Hij zal heersen over de vissen van de zee, over de vogels in de lucht, over de tamme dieren, over alle wilde beesten en over al het gedierte dat over de grond kruipt. En God schiep de mens als zijn beeld. Als het beeld van God schiep hij hem. Mannelijk en vrouwelijk schiep hij hen. God zegende hen en God sprak tot hen: wees vruchtbaar en word talrijk. Bevolk de aarde en onderwerp haar. Heers over de vissen van de zee, over de vogels van de lucht en over al het gedierte dat over de grond kruipt. En God zei: ik geef ook alle zaadgevormde gewassen en heel de aardbodem aan de mens. En alle bomen met zaaddragende vruchten, zij zullen jullie tot voedsel dienen. God bekeek alles wat hij gemaakt had.
En hij zag dat het heel goed was. Het werd avond, het werd ochtend. En dit was op de 6e dag. Zo werden de hemel en de aarde voltooid en alles waar ze mee toegerust zijn. Op de 7e dag bracht God het werk dat hij verricht had tot voltooiing. Hij rustte op de 7e dag van al zijn werk dat hij verricht had. Ik heb u net het verhaal verteld van de schepping. God die de wereld maakt, die de mens maakt. En op de 7e dag dat God rustte. De 7e dag verwijst natuurlijk eigenlijk naar de zondag. De zondag dat wij samenkomen om te vieren, om die dag te vieren waarop God rustte en dat hij alles heeft gemaakt. Maar ik wil het nog verder trekken en dat is eigenlijk dat wij ook mogen rusten wanneer wij op vakantie gaan. We nemen een tijd vrij, wij ontspannen onszelf, we gaan soms naar het buitenland, soms blijven wij thuis. Maar wat ik wil zeggen met het verhaal wat ik nu net heb verteld, is dat wij mogen genieten van die schoonheid die God ons geeft. Dus als wij op vakantie gaan, gaan we vaak dingen bezichtigen. We gaan naar gebieden die misschien met heuvels zijn of aan het water. En ook hier in Zeeuws-Vlaanderen hebben wij de Strandkerk, een plek waar mensen naartoe komen om ook naar dit gebied hun vakantie te vieren. Om daar zo hun rust te zoeken. En hoe mooi is het dan dat wij in die schepping die God ons geeft, de natuur, de vogels, de zee, alles wat wij mogen zien, dat wij daar zo ook die grootheid en die schoonheid van God in mogen ontdekken. Dus als u op vakantie gaat, als u nog ergens naartoe gaat, kan ook zeker in Zeeuws-Vlaanderen, want wij hebben hele mooie plekken, neem God dan met u mee. Want God kan overal in uw hart aanwezig zijn. De natuur is niet God, maar wij mogen in die schoonheid die God aan ons heeft gegeven, hem ontmoeten. Dus wanneer u vrij bent, wanneer u weggaat met uw familie of alleen of een stukje gaat fietsen in de polders, denk dan altijd aan die mooie schepping die God aan ons geeft. En wees ook dankbaar dat God dit aan ons wil geven en dat wij in het bijzonder in die tijd van rust, die tijd van vakantie, juist op die momenten die aanwezigheid van God mogen zien. We zijn in de Strandkerk. We hebben hier elk jaar ook een gezinsdag. 11 juli is ook dit jaar weer de gezinsdag. Gezinnen komen hier samen om te genieten van de natuur, van de zee, maar bovenal om te vieren dat wij een fantastische, geweldige, liefdevolle God hebben die ons die prachtige natuur schenkt, waarin wij de gemeenschap mogen vormen van zijn geliefde kinderen. Ik wens u dit allemaal toe. Mocht u op vakantie gaan, mocht u in het gebied een stukje gaan lopen of rondfietsen, neem God altijd met u mee. Want God geeft de schepping aan u, aan mij.